Kiezen voor techniek doe ik omdat ik zelf zeer technisch ben ingesteld en er later ook graag mee zou willen verder gaan. Toen ik moest samenwerken met Vert Energy heb ik wel genoten van de vergaderingen, omdat zij ook andere inbreng hebben. Wij hebben een mobiele wasbak ontwikkeld voor op festivals en kerstmarkten te zetten. Ja, we zijn eigenlijk beginnen te zoeken naar een probleem dat we ondervinden op festivals en zo. En daar hebben wij proberen een duurzame oplossing voor te zoeken. Ja, we zijn eigenlijk vooral begonnen met eerst bespreken hoe we het gaan beginnen en dan plannen beginnen maken. En dan berekeningen welke materialen we gaan gebruiken. En zo zijn we uiteindelijk gekomen waar we nu staan. Wij hebben eigenlijk de box, het frame en dit. En nu de volgende taak heeft weer iedereen een nieuwe taak gekregen. Heb ik de taak gekregen voor het schuifsysteem te verzinnen voor de zonnepanelen omhoog te krijgen. Ja, daar zijn we nu volop mee. En de anderen moeten dan het vrijmaken waar de zonnepanelen opkomen. We hebben samengewerkt met Auva en Vert Energy. Auva heeft ons tot nu toe goed geholpen met op ideeën te komen over hoe en wat we gaan doen. En Vert Energy natuurlijk ook. Maar zij bevoorraden ons vooral van alles elektronisch. Ja, we komen regelmatig hier op vergaderingen met de leraars en met de leerlingen. Hè. En dan bespreken we alles, hoe het beter kan of hoe zij het zien, dat ze het willen hebben. En wat mogelijk is en wat niet mogelijk is. En wij komen aan beurt en zij komen dan ook aan beurt en zo komen we samen tot een oplossing. Hè. Dus je hebt dan zonnepanelen. Dus de zonnepanelen die wekken dan stroom op, waardoor dat we uiteindelijk dingen kunnen gaan gebruiken die stroom nodig hebben. Maar we hebben dan ook nog een batterij die dan werkt als er geen zon is. Dus als de zonnepanelen niet zoveel opwekken, dan kan de batterij nog helpen. Ik heb vooral bijgeleerd over hoe zonnepanelen werken. Dat is toch het meest wat mij is bijgebleven. Ik denk dat zij vooral in het begin gekeken hebben naar bijvoorbeeld festivals en zo. Maar ik denk dat verder naar eventueel zelfs noodsituaties en dergelijke. Waar je door de zonne-energie warm water kan hebben. Waar je misschien zelfs al een basisvoorraad water mee kan nemen in het toestel. Misschien in de toekomst zelfs nog een pomp eraan koppelen om water op te pompen, noem maar op. Dus er zijn een paar stappen nodig om het een beetje meer zelfstandig te maken. Maar in C, het heel snel op een locatie zelfstandig een wasvoorziening maken, dat is eigenlijk een heel sterk punt daarvoor. Hè. Hetgeen wat ik geleerd heb uit dit project is dat als je met een groep samenwerkt, dat het niet altijd kan gaan zoals je zelf wilt en dat je ook moet rekening houden met anderen mening en anderen inbreng. Het leukste vond ik het ontwerpen van de doos zelf en het systeem ook voor de zonnepanelen. Daar zijn we nu volle bak bij bezig. Omdat eerst waren we van plan voor 2 zonnepanelen te doen, maar nu zijn er 3 geworden. Dus dat toch wel even wat aanpassingen. We willen altijd blijven samenwerken met de scholen. En in het verleden hebben we de laadpalen al, omdat dat ook volledig nieuw is. En dan doen we ook infraroodverwarmingen. Ja, dat is ook volledig nieuw. Daar willen we ze allemaal in helpen en begeleiden, hè. Zoveel als we kunnen. Microwindmolens, die dingen eigenlijk allemaal. Dus de betere zonnepanelen, autonoom kunnen werken, dat eigenlijk allemaal. Alles met hernieuwbare energie. Hoe groener, hoe beter. Hè.